Dag. Dag! Ik zal me even voorstellen, Bas van der Zwaan. Saskia Scholten. L1-programma Onderweg, kent u het? Ja, ik ken het. Wij zagen u net in tussen Oosteren en Gijsteren rijden. Dat klopt. En dat zag er zo leuk uit. Ja, die auto. Ja, dat is mijn lust in mijn leven. Ja, het ziet er ook uit. Ook de stickertjes achterop en het koffertje. Alsof hier al jarenlang wordt gekoesterd. Stickertje erbij. Absoluut. Hier weer een beetje pimpen, daar weer een accessoire. Ik heb hem in 96 gekocht. Hem. Ja, ik noem het een hem. De meeste auto's worden haar genoemd. Maar hij is, van oorsprong is hij blauw. En ik had zoiets, dat is gewoon een jongetje. Maar jongetjes eenden, die hebben ook het meeste kleur, hè? Ja, in feite wel. Maar goed, inmiddels is de kleur redelijk gereduceerd. Dus Maar en bovendien zijn het niet vaak de mannen die een oldtimertje een vrouwennaam geven? nee, nou ja, goed, hoe dat zit, dat weet ik eigenlijk niet. Dat is conventie en daar doe ik niet aan. Nee, u lijkt me ook niet van de conventie, nee. Nee, gek hè? Mag ik je zeggen trouwens? Ja hoor, graag. Saskia. Doe maar. Dus je hebt hem sinds 96. Ja, en hij is van 81. Donna Quixota. Ben jij dat? Ja. Ja? Ja. Jij vecht tegen windmolens en zo? Ja? Gevestigde absoluut. orde? Nee, juist niet. Waar staan dan de windmolens voor? Die zijn overdrachtelijk, hè? Dat is een metafoor. Ja. Maar, nou, kijk eens om je heen. Hier alleen al in het dorp. Er is genoeg om tegen te knokken. Ja, ben je een knokker? Ja, ik moet wel. Je kan wel op de bank gaan zitten roeptoeteren, maar dan verander je nooit wat. Oh, dus je bemoeit je ook nadrukkelijk met dingen in het dorp? Nou, ik werd van het weekend nog beschuldigd door een collega van... waarom ben jij altijd zo recalcitrant? Ik zeg, ik ben helemaal niet recalcitrant. Ik ben bevlogen. Dat is iets anders. Waar zet je je voor in dan? Nou, Waar maak je je sterk voor? Voor allerlei dingen. Alles wat op mijn pad komt, wat maar enigszins onrechtvaardig klinkt, daar zal ik tegen knokken. Nee, geen beelden van de viezigheid hoor. Hé, maar wel strakke stoelen erin, hè? Ja, dat moet wel. Stoeltjes. Ik heb rugklachten. En ik rijd nogal afstanden met dat ding. Ik probeer elk jaar naar Corsica te gaan. Dat is nou al een tijdje niet gelukt. Met hem? Ja, waarom niet? Ik ben ook boven in de Alpen geweest. Ik slaap ook in de auto, hè. Er ligt een bed achterin. Maar kun je dan je beentjes vasttrekken? Nou, de beentjes gaan in de palmenbak. En de stoel gaat naar voren. En die klap ik naar voren. En dan klap ik het bed uit. En dan heb ik een riant bed. Oh, dit is... riant, maar... Dit is zo leuk. Saskia, dit is zo leuk. Met je voetjes lig je dan hieronder. Ja. Klompen aan of klompen uit? Nou, wat doe je zelf? Ze zijn... Of ben je er zo een die met zijn sokken aanslaat? Nee, Oh. echt niet. Maar dit is custom made, hè? Nee, dit is de originele plaatwerk, maar ik heb hem helemaal laten galvaniseren. Dus het chassis, de hele koets, alle plaatwerk is gegalvaniseerd. Zodat hij niet onder je kont wegroest. Precies. Jij wil samen oud worden met... Ja, ik wil in hem begraven worden. Maar ik hou niet van begraven, maar bij wijze van. Ja. Denk je dat je dat voor elkaar krijgt? Waarschijnlijk niet, maar goed. Tegen die tijd weet ik wel weer een manier te vinden om dat te omzeilen. Oké, ik rij niet zo hard, maar ik rij wel voor je. Nou, ik vond dat je best... althans, in... Ja, maar mensen hebben de neiging als ze een eend zien rijden van... oh, daar moeten we even langs, want die is toch maar langzaam. Zo heb ik een keer een Porsche Total losgereden. Jij hebt een Porsche Total losgereden? Met deze automobiel? Ja. Oké.
Ik moest een spoorwegovergang over in Baren. En die is heel breed, maar die is door de jaren heen enorm verzakt. En daar mag je dus maar met 15... Beetje vergelijkbaar met de spoorwegovergang in Tienrij. Oh ja, Maar dan, dat is ook zo'n lekkere. maar dan 4 keer zo breed. En dan mag je maar met 15 km per uur overheen. Maar ik rij eend, dus ik let daar niet op. Nee. Verkeersdrempels heb ik ook geen last van. Dus ik kom daar aanrijden en er rijdt een Porsche achter mij. En die is mij aan het opdrukken van rij nou eens even door. En ik had zoiets, jongen, je mag hier maar 50. Gaan we wel 45 rijden, vind het best. Dus ik rijd 45 en hij in alles staat en moeilijk doen. En ik zie die spoorwegovergang komen, dus ik geef een dot gas. En ik ga er met 60 overheen, dat ging net. En hij denkt, eindelijk rijdt ze door, dus hij dijkt erachteraan. En ik kijk in mijn achteruitkijkspiegel en ik zie alleen maar een vonkenregen. En hij stopt en er komt allemaal zwarte derrie onder vandaan. En ik heb mijn raampje opengeklapt. Ik heb heel eigenwijs tuut tuut gedaan. Ik heb even gezwaaid en ik ben verder gereden. Hij was niet blij met mij, denk ik. Nee, not amused. Ik wel. Ja. Ik heb erom gelachen, ja. Maar goed, dat zijn dus een beetje avontuurtjes die ik met dat ding meemaak. Dat is toch niet de vorige eigenaar, hè? Nee, wat is het een eerbetoon? Of Nee, is gewoon leuk. Gewoon wat anders. Pas bij jou. Een beetje recalcitrant. Ja, een beetje grenzen opzoeken. Nou ja, een beetje een statement, denk ik. Anders dan anders. Geen gevestigde orde. Hoe rijdt dat auto? Prima. Ja, want je voelt het. Dat vind ik nou zo'n stomme vraag, hè? Nou ja, ik krijg zo vaak de vraag van mensen van, loopt dat nou een beetje? En mijn antwoord is standaard, nou kennelijk wel, anders zou ik het niet doen. Nee, maar daarom stelde ik die vraag niet. Nee, maar als je mij in Oostrum ziet rijden met dat ding en ik heb er goed de vaart in, hoe denk je dan dat het gaat met die klompen aan? Best wel goed, denk ik. Nou ja, ik vraag het me af, Saskia, omdat het is hout, hè, dus je voelt het pedaal niet. Ja, maar zoals je kunt zien, in de eend zitten de pedalen vrij hoog. Ja. Ik heb maar kleine voetjes. Als ik die klomp neerzet, is het een soort lever. Dus ik kan mijn hak op de grond laten staan en gewoon op de bodem van de klomp drukken. En dan zo komt het gaspedaal naar beneden. Het is eigenlijk een soort van tweede pedaal. Ja, nou, verlenging van mijn pedaal. Een verlenging van je pedaal. Ja. En een eendensnoetje op de schakelpook. Ja. Heb je wel eens... mijn moeder had vroeger een eend. En ik vond die raampjes altijd levensgevaarlijk. Waarom? Nou, omdat ze de neiging hadden, als je ze opengeklapt hadden, op volstrekt ook een beetje recalcitrant van de auto. Dit is maar een heel simpel systeempje. Ze wilden nog wel eens uit zichzelf terugklappen. Die gaan dus na verloop van tijd kapot. En de gemiddelde eendrijder herken je ook aan een blauwe elleboog. Ja. Van het raampje wat naar beneden klapt. Ja. Dus het overkomt elke eendrijder wel een keer dat ding naar beneden komt zitten. En dan weet je gewoon, nou, hij is weer aan vervanging toe. En dan haal je hem eruit en dan zet je een nieuwe erop. Dat is het leuke van een eend. Als er iets aan kapot gaat, je haalt het eraf en je zet er een nieuwe op. Het is de nummer 2 oldtimer in Nederland, hè? Ja, heb je het meegekregen? Ja, de kever staat op nummer 1. Ja. En daar ben ik het dus niet mee eens. Want? Eend is veel leuker. Ja, ze hebben het puur over aantallen, hè? Ja, ik geloof 300.000 oldtimers in... Mijn eerste auto was een kever. Die heeft 500 meter gelopen. Toen konden de mensen die liepen te douwen, die konden niet meer. Dus toen ben ik overgestapt op de eend en ben ik nooit meer opgehouden. Is dit je eerste of heb je er meer gehad? Nee, dit is mijn tweede. De eerste was een Fiatje en dat is zo'n autootje met zo'n percolatortje voorin. Dat schoot niet echt op. Dit gaat toch nog 110, 120 als ik wind mee heb. Dus dan kom je nog een beetje in het verkeer mee. Daar moet je natuurlijk wel rekening mee houden. Ja. Heb je wel eens bijrijders? Zelden, maar dat kan wel.
Ja, ik ben zo benieuwd van hoe reageren ze dan op de auto? Nou, als ik bijrijders heb die niet gewend zijn aan een eend, dan probeer ik even uit hoe dapper ze zijn. En dan neem ik een rotonde extra hard. Want mensen zijn, als ik in de buurt van de rotonde rijd, altijd bang dat ik omval. Hij kan heel veel hebben, hè? Hij kan heel veel hebben, ja. Ja. Nou, er zit een enorme goede vering onder. En op het moment dat je een bocht heel strak neemt, dan gaat de koets enorm overhellen. Ja. Want ik bedoel, het is gewoon een veringssysteem, maar er zit niks elektronica in. Dus iedereen denkt altijd van, oh, die valt om. Nou, ik moet de eerste nog tegenkomen die een eend omver krijgt. Dat lukt je niet. Doet hij het altijd? Bijna altijd. Ik heb er inmiddels een elektronische ontsteking in zitten. Zo? Ja. Ja. En verwarmde stoelen. Ga weg. Ja. Oh, is dat... Oh, wacht. Ja, ik zie het. Ja. Oh, dat is wel lekker. Hij is ook elektronisch verstelbaar en zo. Eigenlijk hoort dat er niet in, maar als je rugklachten hebt is dat wel lekker. Dan is dat wel lekker. Zit er nog geen massagestand in? Nog net niet? Heb je ook, nou, hè? je moet niet overdrijven. Oh, sorry. Nee. Doe je veel zelf aan de auto? Heb ik wel gedaan, maar dat gaat niet meer zo goed. Ik kan niet zo lang bukken. Nee, je hebt last van je rug? Ja. Tot slot, wat betekent die auto voor jou? Nou, dit is een deel van mijn leven. Ik kan niet meer zonder. Dus ja, het is mijn vrijheid. Het is mijn zoals ze zeggen, ceci n'est pas une voiture, c'est une art du livre. En dat wil zeggen, libre. Het is geen auto, maar het is een manier van leven. Ja. En dat is het ook. Ik moet zeggen, en dat gevoel had ik al toen we je voor het eerst voorbij zagen rijden. Maar jij past ook helemaal bij dit ding. Hij past bij mij. Jullie passen bij elkaar. Juist. Ja? Ja.